als je lijdt en je lijden is zo groot dat het je verhindert om iets te doen, denk dan aan de mis. In de mis werkt Jezus niet en spreekt Hij niet, nu evenmin als toen. Hij offert zich uit liefde. Je kunt in het leven veel dingen doen, heel veel woorden zeggen. Maar machtiger dan wat ook, voor anderen misschien onhoorbaar, is de stem van het lijden. Van pijn geofferd uit liefde. Het is het machtigste woord, het woord dat de hemel beroert. Als je lijdt, dompel dan je lijden in het zijne. Vier jouw mis. En maak je geen zorgen als de wereld dat niet begrijpt. Als Jezus je maar begrijpt en Maria en de heiligen. Leef met hen en laat je bloed vloeien voor het welzijn van de mensheid. Zoals Hij. De mis, te groot om begrepen te worden. Zijn en onze mis.